Waarom heet jullie The Boys Next Door? We wouden iets anders hebben dan de strippers, de sexy mannen, de mannen, dat doen dit en dat. We houden het simpel, The Boys Next Door. En natuurlijk gewoon met respect, weet je. We willen gewoon geen gekke naam erbij zetten, omdat dat doesn't represent us. Yeah. Acrobatiek shows hebben we. We hebben ook wat spannende Halloween shows. En dit is iets van alles. Gewoon dans, entertainment. Natuurlijk gewoon, we hebben ook body shots en snoepjes en cadeautjes en iets van alles. We gaan niet over de blootheid. Bij ons gaat het over de show en over de entertainment, zeg maar. Mijn voornaamste taak is zorgen dat dames zich op zich gemak voelen. En zorgen dat ze warm blijven of warmer worden in de tussentijd. Jullie gaan in een tent staan op de beestenmarkt. Het is nu al een beetje fris. Oh, maak je geen zorgen. Het wordt heel erg warm in de tent. Maar het is een spiegeltent. Het is niet zomaar een tent. Natuurlijk gewoon, het is een goed gesloten tent en het is wel warm. Het is niet dat iedereen moet met zijn jas aan. Ja, door onze shows, niemand zal last van hebben van kou, geloof mij.